grote klappen. Oh! Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Vanuit de Veenhoop, de tweede wedstrijd van het SKS-kampioenschap. We binden met deze podcast echt alle dagen, want het is nog altijd een daverend succes. Het seatklokje zet ik weer op 15 minuten. En als die ook dan moeten wij ermee ophoren. En mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zit Geertje de Vries en de regerend kampioen van de IFKS, Gele Tadema. Welkom. Dankjewel. Zeker. Wat leuk. Hey jongens, je hebt het commentaar niet voor de televisie. En je hem toch van tevoren, het wordt een beetje saai. Ja. Nou, dat was het net. Nee, voor het publiek zou het misschien wat saai worden, omdat er weinig wisselingen binnen. Maar iedereen vaart dezelfde koers. Maar er zijn een heel soort wisselingen. Er zijn prachtige wedstrijden wat dat betreft, Joert. Nou ja, we hebben 2 uur ontzielen best. En uiteindelijk kwam er een fotofinish om te passen om te bepalen waar te winnen wie. Ja. Ja. Ja, toch? Ja. Ja, nee, echt. Ja, nee, van tevoren denk je van, oh, dat wordt een beetje achter elkaar rondzielen. Want er zit net een cruiserhek in. Maar nee, er gebeurde van alles. Of van alles. Er weer een heel soort wisselingen. Dat maakt het leuk. Ja, maar even hoe die finish, jongens. Want ja, dan gaat het dus tussen Grauw en Akkerum. En Grauw tinkt dan op een gegeven moment. En Jim Eck. Ja. Zij winnen. Ja. Maar zij vergisten haar in het bordje zo'n en 8. Hoe is dat nou toch mogelijk? Ja, dat snap ik. Dat weet ik niet. Nee. Nee, dat is toch... Nee. Maar wat wij in beeld zijn, wie gewoon bordje 8. Toen Ja. kwam Grauw erom. En een paar talen later weer een Scott. Ja, wij dachten, nee. Dat is echt Grauw. Maar, Ja. Nou ja, wij toch het eerste stondje Eck. Ja. Maar ze kwamen wat in de leiden te lezen van Ljouwert. Ja. En daarvan kon Akkerum weer maximaal profiteren. En dat hier Gele al verzijn, hè? Die zei al van, ja, wat kan ze nou aan zijn mooi oudek. En dan komt Grauw wat stil te lezen. Hij hier gewoon zijn van hoe het aan ze komt. Bist nou een zielig, Gille? Ja, wel vaker dingen. Ja. Nee, maar Pieter Meters zei nou ouder van... Ja jongens, dit hiek natuurlijk al lang in de gaten. Ja, toch. Ja. Nee. Nee, maar het wie echt spannend, toch? Ja, hartstikke spannend. Ja, Maar de hele wedstrijd weer op zich wel spannend. Om alle... We eigenlijk in jouw groepjes schilderd al je wat. ja, maar laten we even beginnen zonder ja, sorry dat ik die in de reden val. Ja, Ja, Hendrik, toen best de leiding, hè? dat is exact. Maar van even de start. Het wie het een sleepstart. Ja. Net de start van Oudewal. Dat wie een logische keus. Ja, lijkt het mij wel. Ja, Ja, perfect. Ja. Perfect. want je kan heel moeilijk, maar Noord-Westenwien kun je maar fietjeskoetjes nooit in het Bietmans rek komen. Ja, dat kan wel. Maar dan heb je eerst wel volle meer voordeel ten opzichte van de lijst. En Dan wordt het oneerlijk. Dan is het oneerlijk. Ja, dat, Ja. dat En dus- is het verhaal. Dat ken wel. Ja. Ja, wel. Ja. En dan komt er een sleepstart. En dan komt er uiteindelijk naar het Savelse Scotten. Maar we eindelijk los. Ja, toch? Wie Wie wat goed op. tellen, Joort. Ja, goed Ja. tellen. Ja, Eerst dat is net meer dan ons, hè? Nee. Nee, dat is het. Normaal sprutsen heet het 10 minuten Scott. Ja, maar dan staat er op die 10-4-0. Ja. Nou weer 10. Even wachtje. Even wachten. Nog een. En Nog dan, even wachtje. en dan mochten we los. Ja. Ja, zij mochten dan los. Ja. Maar dan eventjes, want dan moet het tuig natuurlijk zo gauw als mogelijk omheen. Maar die lier. Ja, en dan weet ik wel van Jenne Woord is rap. Ja. Dus het is onbekend. Ja. Grauwie trouwens echt heel erg rap. Heel Maar rap. het liep het een beetje dat de rest hadden bij Delline het dat Jenne Woord altijd wint. Nou, Grauw, nee. Grauw weer. Nee, Grauw minstens- Nee, nou. Nee, oké. Maar Jereveen Biggelies. Ja, die hebben wij net Nee, zien. die Hoe hebben wij snel? net Maar zo goed. koers Nou, van net Sjen- snel. Neem maar van mij, jongen, net snel. Nee, hè? Wat zijn die hier de fokker ik heel Ja. goed bij. Ja. Echt weer. Mijn Van Oorlog is zo lang waar. En al jou, die moet meer zeil omheen draaien, hè? Dus dat wordt wat langer voordat ik bovenin is. Ja. Ja, dat is exact. Ja. Ja. En Nee. dat scheelt als het vergelijkt is met snits bijvoorbeeld. Dat scheelt zo'n 20 centimeter. Ja. Wat heeft je er nog opvallen, Geertje? Is dit mijn moment al? Nee, Of nee, het die gewoon, komt straks. dat Die komt straks dat nog. komt nog. Of heeft al een moment? Want dan... Nee, dat zelfs- doen we straks. dat Oké. doen we straks. Wat mij opvallen weer. Nou, de hele mannen. Echt fantastisch. Hoe die je het zield hebben. Geweldig. Jenne Wout. Vorig jaar ik al heel best jaren. En ik hier er nog een. Wat zijn. Ik vind dat binnen voor mij de verrassingen. Ja. Moet ik net zeggen natuurlijk. Nee, verrassing. Nee, de Er echte is verrassing. nooit een verrassing. Ja, nee. Ja, maar dat is de... Want Snits eindigt als stretjende. Ja, Nou, dat, vind ik wel een verrassing. dat is een verrassing, ja. In negatieve zin. Ja. Nee, maar van het, want we hebben natuurlijk in de oren naar dit kampioenschap een heel soort hoorn oer die nieuwe formule. Maar het misschien echt maar die nieuwe formule te krijgen dat toppers als de Lemsters, Jereveen en Snits, dat die het nog staat regen, hè? Nou, me net voorstellen. Lemmer wie zaterdag wie die, wat weer het, tred. Ja, Joert, kwam ze even ongelukkig goed op een gegeven moment. Dat zeker het eerste raak, maar daarna is het al wel wat naar voren kwam. Ja,
Ja, en Jereveen? Wat zien we van Jereveen dan? Nou, die had er zaal bij kregen, dus dat kan net de formule wezen. Nee, maar wel uit de tanden. Want ja, ze binnen ze efficiënt op Grauw eindigen ze als njoggende, Joet als olfde. En dat voor de Galacticos, dat stelt mij dan persoonlijk wel een beetje teloor. Ja. Maar daar is maar ziet ze praten, toch? Ja, en ziet ze zou dan zoals een echte skipper zei, of een, nou ja, eigenlijk lijkt het wel een beetje op een voetbaltrainer. Niet panikeren. Nee. Rustig blijven. En we zielen wel goed, maar het zit echt alweer een beetje chin. Dat is eigenlijk een beetje zijn verhaal. Ja. Maar hij doet de camera uitwieën, zei hij wel gloeiende. En Toen kwamen er een paar krachttermen. Toen kwamen de pikkrachttermen. Ja. Ja. Ja, waar maar wat dan meer? Ja, ik wil nog even hebben over Akrum. Want Pieter Meter, die zei van, het liefste val ik aan. En hij vindt het eigenlijk maar heel vervelend, want nou moet hij alleen nog maar, ja, het er een Steven nekken van. Hij moet alleen nog maar achterin zijn. Ja. Nou, beter een Steven... Oh, nee. Waarom maak je die zinnen zo, Geertje? Ik maak je mijn zin net. Oké, maak je nou de zin dan van Geertje even nog een keer? Ja, beter een Steven Ecker dan achterin zielen. Dat is exact. Dat hier ook betekent in Geertje. Dat zoek ik Nee, deze. nee, precies. Maar is dat lastiger om te verdedigen? Is dat lastiger als aanvallen? Nou, nee, nou weet ik niet. Maar doe hebt wat te verliezen. Er is niks te winnen. En dat is gewoon in de mindset. Dat is gewoon vervelend als het wat verliezen kist. Maar ik vond het ik wel heel mooi bij de lotting, Fretion. Want Ja. hij mocht pas als allerlaatste mocht hij een lotsie Ja, lukken. ja. Daar zit nog dingen in. En Ja. er zit nummer 1 lotsie in. Dat wie nummer 1. Ja. Dat Maar was- Mon kan eraf vallen. Ja, mooi Vanaf maar veertien. Ja, precies. Dan Ja. kan Kan je er helemaal echt, met je dan kan je aanvallen. helemaal los. Kan je Nou, ik helemaal denk los. dat er weg hier is mee. Er moet lever op instarten. Ja, Dan op 14. dat denk ik wel, ja. Ja. Dus ja, dat is... Nee, oké. Hey jongens, we hadden natuurlijk ook weer een joggersvraag binnenkomen. Die is van Beppe Anne Bouwmeester uit Watten. Himi Beppe zei ze, maar het no wil de goeie kleren hoor. Ik ken ja, zei ze. Ja, Oh ja? hier de goeie kleren hoor. Maar we hebben natuurlijk op Grauw hier een soort rijwetter. Ja. Maar het wie werkelijk dwelt er wierd. Die had 2 dagen blaasontsteking. Maar goed, het gaat nou weer hartstikke goed. Zie je de goeie kleren hoor. Dus ik ken Beppe Anne gerust stellen. Het is geen enkel probleem. Dan hebben we nou de rubriek. Het moment van Geertje. Ja. Nou, kom er maar mee. nou, het is geen verrassing. De finish. De finish. De finish. Wat wie er Dat maar de weer finish? Het moment. Fotofinish. Dat heb ik echt behandeld, toch? Ja, dat hebben we al gehad. Maar ja, de mooiste het gas van mijn voeten. Oké, wat voelde jij nog verder op on die finish? Nou ja, ik Het wordt ook wel lang, hè? het wordt lang, maar ik dacht echt van Grauw is eerste. Ik ben er 100% zeker van. Net als mij heb ik dat ik nog zijn. Ja, ja. Het is duidelijk, Grauw is eerste. Dat heb Ja. ik zijn. Hij is geen Timmermans eigen dus. Nee, Nee. net. Nee, maar wij toch nee, want wij zien ik met de camera ziet ik achter Grauw en wij zien zelf ook bij Grauw en ja, wacht je op het schot en we hadden nek een schot. Ja. Maar toen het zien wij of 20 meter verderop of 30 meter verderop, 40 meter verderop. Nou, 150 meter. 150 meter verderop, jij hadden we ook al hier gejuich en dat wie dus Pieter Meter, mijn Akrum. Ja, dat zit hem weer niet, dat gejuich. Ja, ja, het wie even heel onduidelijk. Ja. En toen kwam René Nagelhout die kamer rond en die wiesde al naar achter en die zei van het is Akkerem. Maar goed, dus die de cameraman die stie al op achterdek bij Grauw. Dus wij moesten die cameraman die moest er eigenlijk weer afhellen. Der toch wie Douwe Grauw die dacht ik van nou, als de cameraman op het achterdek zit, dan blijkbaar heb ik dan woen. Nou ja, zat zij juichten. Zij dachten zelfs ik dat ze won hier. Ja, Hielendal, omdat de cameraman van Omroep Friesland op het achterdek stier. Maar ja, het wie al hier wat onduidelijk. Het wie al hier wat onduidelijk. Maar goed, dat maakt het wel leuk, want Nee, dan heb je ja. dus 2 uur nog Zielwest. Nou ja, Ja. En dan komt Dat het denk ik wel. op een fotofinish, Ja. man. Ja. Ja, het wie dus net saai. Nee, absoluut niet. nee. Nee, Helemaal niet saai. nee. Nee. Wat kunnen we dan morgen verwachten? Want morgen gaan we naar Jennewoord. Dan draaien we alles om. Nou, ik val met dezelfde wind, Noordwest. Dus volgens Ja, mij... ja, is het samen? En hoe, want Ja, hoe, toch? de, hoe de wind waait Marokje, zeg ik dan altijd Geertje. Ja. Van, hoe het waait het morgen? Ja, fjouwer weer. Ja? Noordwest, Fjouwer. Ja, volgens mij dan de Volkert Sleert bezield. Dat is wel een beetje saai. Dat is dan nog voorzichtig mooi. En op een Zonnemar is een cruiserekje. Oh ja. Ja, maar dat... Ja, oké. Denk ik. Oké. En geef ik voor de Prinsenhof? Denk ik wel. Dat is prima del. En dan, Voor het hotel. Ja. Ja. volgens mij ken het prima. Ja. Oké. Voor het publiek leuk? Ja. Ja, maar heb ik de finish dan van Preeshof, Tingst? Nee, denk ik niet. Dat- Denk in de lange sleer. Nou, die is op in en wien op. Ja, weet ik niet. Ja, is zo mooi. Ah ja, dat is exact. Dat is exact. Trouwens, want Geertje, hier is het eigenlijk... Want dan zit je in de podcast in groene kleren. Maar hier is het eigenlijk orenkleen bij die. Ik hier een wit shirtje bij me.
Ja, waar is die nou dan? Hier ik in mijn tas. En in diezelfde tas daar zie ik mijn eten voor tussen de midden. Wat voor iets, wat ziet er? Dat weer een salade. En maar ik een dressing, dus wat olie toestand. Ja. En dat bakje het deksel weer eruit in. Oh, dus het lijkt er wat. Dus Ja. de olie van de salade zit al hier in het witte shirtje. In het witte shirtje. Oké. En daarom het Gillem nou een wit shirtje. op. Precies. Is dat het shirtje van Geertje misschien? Ja, aan de achterkant. Zie, ik heb nou nog het Omroep Friesland shirt, maar Oh, ja. daar had ik mijn vestje voor. Keurig. Nou, dan hebben we dat ook al hier weer behandelen. Dat weer mijn kleenkeuze, joh. Goed, ja, Gille, wat is die verwachting eigenlijk van het kampioenschap? Want ja, daar ben je een skipper, daar heeft er verstand van. Waar denkt Sto nou dat dit kampioenschap, de regerend kampioen is natuurlijk Heerenveen. Ja. Waar maakt het, nevens die nou, nee, 2 wedstrijden de beste papieren? Oh, dit ligt me vrij duidelijk. Dat het Grauw. Grauw en Akram binnen. Ja, en Jenne Woord misschien. En ja, nog wat. Ja. Grauw, Akram, Jenne Woord. Ja. Ja? En al die oren, de Jouwer, Ljouwert, Heerenveen. Snits. Die hebben Snits. nou op dit moment minder papieren. Ja, op dit moment. Maar nou wil ik graag eventjes een beetje, vreselijk. ja, dat natuurlijk, maar in de glazen bol. Even zien in de glazen bol. Nou ja, Grauw is messcherp. Meskerp. Het hele seizoen nog aan de nooit volle traint volgens mij. Ik kwam hem zien bij de lotting op Ja. Grauw. Ja. En echt, hij zegt eruit als een politiehoen. Ja. En wist je wat hij zei? Nou, Nee, maar hij is echt scherp. hij is Ja, maar heel hij net scherp. alleen de douwe, het hele team. Ja. Dus Maar hij heeft het qua gevoel, trainen en qua alles. want hij heeft echt het gevoel, want dat zei dus het oude Vreed nevens mij al, van hij had iets van revanche, die revanchegevoelens, want ja, hij is natuurlijk 18 kampioen, voordat hij net op het podium, dan krijg je natuurlijk alle gezeur van Martin Zoon het net oernemen, is Douwe Grauw, is hij het misschien wel kwijt? En hij wil nou gewoon zien laten dat hij er nog echt is. Ja. Ja, en dat vind ik leuk. En dat kende ik, dus dat er gewoon. Ja, nee, maar hij is superscherp. Ja. En ja, ik denk net dat hij hele grote fouten maakt zal. Maar de oren die ben ik wel sterk. Ze hebben, Heerenveen valt me al, maar dat komt hoop ik nog. Ja, maar ik Dat heb me wie wennen, hè, vorig mijn nijrol van Ja. En acteur, vorig Roelof. jaar wie in de eerste wedstrijd niet net al te Nee. van Heerenveen. Nee, nog minder zelfs. Ja, nou ja. Oh, dat weet ik niet meer. Ja, volgens mij Na al. 3 wedstrijden gingen ze toen 23 punten. Ze zijn nu 20. Dus Oh, oh, ja. de eerste 3 binnen. Dus Dan is het lieke Dan min. beter. Of beter, ietsje beter Ja. als vorig Ja. jaar. Ja, Dus, ja. dus er is nog geen man op boord. Nee, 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 zeker niet. nee, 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 dat nee, is dat, Zuidwesthoek. dat weer bij de Zuidwesthoek. Een vrouw Ja. hoort. Ja. Is dat zo? Dat weet ik niet eens. Ja, de Joert. vrouw. Nee, Nee, Sneur. Oh, De jongste dochter van Auke, die weer oerboordslijn. och heden. Hilly. Ja. Ja. En hij ziet bij ons in de podcast ook. En toen zei hij van het wordt het net lang, maar dan krijgen we de eerste vrouwelijke skipper. En die Ja, leidt nou maar oerboord. dat is Anneke. Oh, dat is Anneke. Dat is zijn Goed. oudste. Maar ik mag nog wel één naam weten van mij. Want waar wint nou het kampioenschap? Om een flesje wien. Gele Tadema. Grauw. Grauw? Ja. Dus toen zei het grauw. Om een flesje wien? Oh, maar ik woon door, hè. Ja, dat ja. Dan weet ik wel wat voor wien ik krijg. Ja, En Maar wat voor ik krijg etiket een, dat denk erop ik. zit. Wat? ik krijg een. Nou ja, als het goed is, dan krijg je ook wien. Ja, nou, Maar ik zei, dan zei ik, Heerenveen. Alsnog. Want ja, dat is toch de Galacticos. Gewaagd. Gewaagd. Ja, natuurlijk. En wat zei Sto dan, Geertje? Nou, ik wil net hetzelfde zeggen. Nee. Dus dat is ik. Dan mogen we de wien dealen, dus. Dan moeten we de wien Dat is delen. het ook grauw. Nee, er is altijd maar één winnaar. Behalve dat Geert, hè, grauw zei. Nee, dat kind dus net. Ik zeg Jennewoord. Jennewoord. Hartstikke goed. Nou, bepalen we dat. Ben we er dan helemaal doorheen, jongens? Ik denk het wel. Morgen, dan ben we op Jennewoord. Dan is Reinoud Ritsma te gast. Die is analist bij ons op het radioboordje. Reinoud. Oké. Ja, die is zeilinstructeur en natuurlijk vooral jongen van vangrail. Ja. Maar echt scootjeleefhouder. Trouwens, gelijk naar de SKS, dan begint natuurlijk de IFKS. Ja. Als regerend kampioen. Ja. Heeft u nou ook het idee dat ze al hier op die zullen Nee. letten zullen? Nee. Nee, tuurlijk wel. Natuurlijk. Ja. Tuurlijk. De mas druk, hè. Ja, maar is druk, hè? Dat zullen wel. Ja? Ja. Maar dat zal meer op je let worden. Ja. Ja, ik denk wel. Door de omroep. Nee, net door de omroep. Nee, hè? nee. Nee. Nee, door de concurrentie. Oh, Door de concurrentie. Maar ik verneem geen druk bij die. Nee, Geen ja, extra ja. spanning. Heb ik geen les van. Geen enkel probleem. Nee. Goed zo. En Dobio's bij die keuze. Grauw wordt kampioen van de SKS. Al dus 2025, ja. 2026. Al dus Geerle Tadema. Maak die dank, zei Geerle. Zeker. Hartstikke leuk dat ze er weer is. Geertje, dat is de morgen weer. Ik ben de man weg. Mooi zo. Dan ben we dus in Jennewoord. En dan te gast in de podcast over wat de klapper Reinoud Ritsma. Ik zou zeggen, graag ontmoeten in Jennewoord. Dag.